één dag net bij Gewaaks en Vee, maar keert op de boeren-PC. Ja, nemen we maar een gemeengevoel een beetje afskiën vanzelf. Maar goed, nee, wij drinken wel een goed gevoel bij dat we sluiten het mooi houden. En nee, het is best zo. Ooit wist er uit! Best op! Hij al vaker maar niet of net? Ja, al mooi vaak. Ja? 7e keer dit. 7e keer. Dus wat speciaal voor die of net? Ja, het is jammer, dit maar thuis wat terug zetten worden. Ik vind het wel heel spannend. Ja, hier. Ja! Je maakt een mooi punt. Mooi punt, hè? Hij al vaker keert. Nee. Ja, op mijn boeren-PC. Alleen nog maar de boeren-PC en maar de grote bal. Hoe vaak hebben we al maar niet? 3 of 4 keer. En dat bevalt wel dus. Ja, is zo gezellig. Dat is het alleen nog maar eigenlijk. Oh, dat de eerste keer is dat zo vrij jammer vinden. Hij hoofdsponsor die het versterking in lid. Ik bedoel, maar dat is ophouden. En als dat juist naar de eerste keer, we hebben één keer hand, hebben we 106 keertjes hebben hand. Nou, dat is helemaal super. Ik bedoel, maar ik vind het, je moet een beetje geluk hebben met waar. Ik bedoel, maar dat de boeren krijgen de eerste of de tweede sneeuw aan de kant hebben. Nou ja, klaar, dat is, en dat blijft altijd een gak. En dat is ik wel een beetje mooi de reden dat we zeggen, jongens, nee, we houden er nog mee op.